Breda, mieszkańcy Bredy byli bardzo wdzięczni za wyzwolenie tego miasta, za oszczędzenie tego miasta przed artylerią, przed czołgami, przed bombardowaniem. We hebben onze vrijheid ook te danken aan Poolse soldaten. Eigenlijk zijn wij met bijna niets begonnen, met een kleine museum op een kazerne. En dat heeft zich langzaam uitgebouwd tot dit memorial. Ik ben een dochter van een van de Poolse strijders. Mijn vader kon eigenlijk die reactie van de mensen in Breda niet beschrijven. En dat hij inderdaad toch wel geprobeerd heeft om de schade zoveel mogelijk te beperken. En daar mogen de, en dat zijn ze trouwens ook, de Bredanaars hem natuurlijk heel erg dankbaar voor zijn. Want dat was echt uitzonderlijk. De grenzen van Polen zijn verschoven. Die mensen, die konden eigenlijk niet terug. Wat hun motto was, voor u en onze vrijheid. Nou, dat laatste dat is uitgekomen. Dat eerste hebben ze 50 jaar op moeten wachten. Tragedie. Zij hebben gevochten voor geen vaderland. Het vaderland was niet vrij.